Ik zeg gezellig, zo'n nisje, dat net Nederland kunnen zijn. Het is zo gezellig, überhaupt zo gezellig in Kierberg hier. Geweldig, feest. Ja, want er zijn een boel Nederlanders, hè? Er zijn nogal wat Nederlanders hier en daarom is het ook zo gezellig. Wat is nou het succes van deze feestweek? Collectief denk ik, met elkaar een feest vieren, Nederlanders en leuke artiesten. Goed weer, alles klopt gewoon. Leuke mensen van de tv, dus compleet plaatje in Westendorf en Kierberg. Wat is nou het succesnummer van de Dikdakkers? Cowboys en Indianen. Het blijft een nummer wat door blijft gaan. Iedereen ontdekt het steeds meer op internet. En ja, als wij gevraagd worden wij ook niet altijd gevraagd als Dikdakkers, maar als die mannen van de Cowboys en Indianen of de Lasso, weet je wel zo. Ja, we kunnen absoluut spreken van een hit. Landelijk bekend, maar ook in de vele vakantieeilanden. Hier in Oostenrijk zien we dat bijvoorbeeld, maar we hebben het ook meegemaakt in Frankrijk. Maar je ziet het ook op Mallorca, Creta, waar mensen vandaan komen en zeggen van de DJ draait de Cowboys en Indianen. Nou, dat is gewoon leuk. Nou, we zijn wel weer met wat nieuwe dingen bezig. We zijn met een medley bezig. Dus we moeten even kijken wat er op ons pad komt. Het zal wel weer iets verrassend worden waarschijnlijk. En ja, gewoon weer feest. Gewoon mensen betrekken bij ons feestje. En wij willen graag een deel zijn van hun feest. Dus het wordt weer interactie met het publiek. Je hebt het over medley, waar moet ik aan denken? Nou, een Nederlandstalige medley van wellicht wat oudere nummers met elkaar. En willen we ook wat meer doen in ons repertoire tijdens optredens. En mensen vinden het interactief heel leuk, vinden ze leuk om mee te doen. En, dus is het dansje belangrijk. Ja. Ja. Dus een volgende plaat moet zeker weer een dansje bevatten. Nou, hoeft niet per se, maar daar gaat onze voorkeur wel naar uit. Want dat is toch een beetje handelsmerk, tenminste een beetje van de Dikdakkers geworden, merken wij. Eigen werk, zit dat er nog in? Ja, dat zou heel leuk zijn natuurlijk om nog een eigen nummer op de markt te brengen. Wat Hans net al zei, we zijn volop bezig. We hebben wel wat ideetjes staan. Er zal voor de zomer nog wat leuks uitkomen. Er zal na de zomer nog wat leuks uitkomen. En dan zitten we alweer volop bezig met eind van het jaar moet de single voor de WK klaar zijn.